Hallo, vandaag wil ik met jullie het onderwerp bespreken, de whitewash verf. Ik weet niet of jullie er ooit wat van gehoord hebben, ik denk het inmiddels wel, het is inmiddels al behoorlijk bekend. En ja, waar komt de whitewash verf, waar komt het eigenlijk weg? Nou, vroeger werd er veel kalk gebruikt op de muren om puur om de bacteriën weg te houden. He, dat was de functie van kalk, om bacteriën weg te houden. En dan het kalk wat eigenlijk over was, dat is eigenlijk de meubels. Nou, en eigenlijk is whitewash is eigenlijk een nabootsing van die kalk. Want het geeft een soort bleek effect. En een whitewash verf is ten opzichte van een gewone alkietverf gewoon een half transparante verf. Dat wil zeggen, je kunt de structuur, die blijf je zien. Hè? Dat is het mooiste aan een whitewash verf. Je blijft de structuur van het hout zien. Het zijn de nerven blijven zien, je blijft de noesten zien. En aangelang hoeveel lagen je erop doet, des te minder zie je de structuur. En ook zo als met een whitewash verf moet je precies hetzelfde handelen als gewoon met een alkietverf. Daar bedoel ik mee de voorbereiding. Hè? Maar als je met een alkietverf schildert, moet je ook een goede voorbereiding plegen. Net zoals met een whitewash verf. Nogmaals, whitewash verf is een half transparante verf waarbij je de structuur van het hout terugziet. Goed. Maar goed, we hadden het over de voorbereiding. Het allereerste altijd wat je moet doen is het ontvetten van het hout. En vooral, wat ga je whitewashen? Zijn dat meubels. Dat zijn vaak bruine meubels die je niet meer leuk vindt en die je een totale andere look wilt geven. En doordat je dus een whitewash verf aanbrengt, krijg je totaal een andere kast. Nou, en het begint dus bij een goede voorbereiding en dat is het ontvetten. En het ontvetten doe je met een allesreiniger. Er zijn veel allesreinigers inmiddels op de markt. Ik ken drie goede allesreinigers en dat is Sint Marks. Sint Marks heeft een dennengeur. Daarna is er B-Clean. B-Clean is geheel reukloos. Ik gebruik zelf B-Clean omdat je hoeft het namelijk niet meer na te spoelen. Ten opzichte van Sint Marks moet je dat wel. En daarnaast heb je nog Dusty van Vibra. Ook een hele goede ontvetter tegen een zeer goedkope prijs. He, maar we zitten hier bij Schilderpret om alles zelf te leren. Maar ik wil jullie ook graag tips geven waar je goede producten kunt kopen tegen weinig geld. Dus nogmaals, ontvetter. Alles met een allesreiniger, Sint Marks, B-Clean of Dusty. Mochten jullie nog zelf een allesreiniger geprobeerd hebben die nog beter is of net zo goed, laat mij het dan weten, want ik ben echt nieuwsgierig naar deze dingen. Maar goed, we hadden al gezegd, het begint met ontvetten. Als je klaar bent met ontvetten, ga je schuren. Nou, en meubels moet je niet te grof schuren, want dan krijg je veel te veel krassen. Het liefst met een Scotch Brite. Een Scotch Brite is een schuursponsje dat namelijk geen krassen geeft. Of je pakt schuurpapier boven de 400. Of ik moet zeggen 320 mag ook. Dus schuurpapier met een korrel van 320 of hoger is zo goed als een Scotch Brite. In een Scotch Brite maak je namelijk geen krassen op je kast. Wanneer je daar klaar mee bent, maak je alles stofvrij. Je pakt je whitewash en die breng je gewoon met een kwast op. Normaliter is één laag is voldoende, maar dat ligt net aan je persoonlijke voorkeur. Hoe meer structuur je wilt zien, hoe minder lagen je moet aanbrengen. Wat je daarna nog wel kunt doen om de meubels beter te beschermen is er om een lak op aan te brengen of een polish, zoals het heet. En vooral, kijk, je kunt whitewash op meubels doen, je kunt whitewash ook op je vloeren doen, maar dan zou je zeker een laklaag moeten aanbrengen, want het slijt namelijk heel snel. Dus een whitewash
is gewoon een half transparante verf waarmee je een bleek effect creëert en waarbij je de structuur ziet en de noesten van het hout. Het aanbrengen kan eventueel met een roller, ik zou het niet doen, ik zou het gewoon met een brede kwast doen. Je krijgt dan een totale andere look van je meubels of van je vloeren. Goed, ik ben eigenlijk wel benieuwd wie ooit wel eens een keer met een whitewash verf heeft geschilderd en wat het resultaat is. Want eigenlijk wil ik iedereen laten weten over elk onderwerp waar ik het over heb. Als er nog betere ideeën zijn, als er nog suggesties zijn, want iedereen heeft er namelijk wat aan. En daar is schilderpret eigenlijk op gericht. Schilderpret heb ik in het leven geroepen, dat iedereen er wat aan heeft. Het is een soort kennisbank, om het zomaar te noemen. Goed, ik kan hier nog wel uren over doorpraten. Dat gaan we niet doen. Nogmaals, heb je een suggestie, heb je een vraag, laat dan een reactie achter onder deze video en je krijgt van mij zo snel mogelijk een antwoord. Ik wens jullie veel succes met de whitewash verf en tot de volgende video.